Super, hartstikke mooi. Wij staan hier in het winkelcentrum in Damwoude, waar wij correct een inzamelpunt plaatst hebben, waar het meeste cadeautjes inleveren kunnen van band, waarvan de ouders afhankelijk zijn van de voedselbank. Je helpt daarmee gewoon de band die het met Sinterklaas iets minder roem hebben en die het net rekening kunnen op een volle Sinterklaas joenen van, zodat wij dat eigenlijk al je wend binnen. Lions NOF en de Voedselbank verzwaardigen de inzameling te met vakscholen Pro Dokkum. Directeur Broer van Kamer van Pro Dokkum is super grutsko op zijn leerlingen. De gedachte erachter, burgerschapsonderwijs, waarom had je iets doen, dat we dat als jongeren mij jou voor de toekomst wat mij bepaalt, hoe ze zich in de toekomst verhouden tot hun omgeving. Heel mooi resultaat. Ja, absoluut. Dit ben al hier in mijn eigen winkeltoppers, maar toch dit nog meer. In een woord is het de eerste keer dat mensen hoe ex Sinterklaas cadeautjes voor de voedselbank inleveren kunnen. En dat is wis net de laatste keer. We doen dit al meerdere jaren. Zelf ben ik er nu 3 jaar bij belutsen. En alle jaren kunnen we daar tussen de 200 en 300 bij mee helpen.